Nou ja, weet je, we zijn met mensen onder elkaar en ik ben zelf Oké. ook een mens, dus ik ben denk ik redelijk tolerant. Tegelijkertijd ben ik ook resultaatgericht. En ja, als we met elkaar in gesprek gaan over die 3 onderwerpen, waaronder ook andere activiteiten plaatsvinden natuurlijk, wil ik wel dat als we afspraken maken, dat we van beide kanten ook die afspraken nakomen. Dus heeft genoeg geduld. Ik heb genoeg geduld, maar ik vraag ook naar resultaat. Oké. Ja, maar en ik ook vind- bij mezelf trouwens. Oké. Want wat ik dus niet wil, als ik hier over 4 jaar of 8 jaar, misschien zit ik wel 8 jaar, of misschien wel 12 jaar, je weet het maar nooit. Oké. Wat ik niet wil, is op het moment dat ik aftreed, dat we dan weer over allerlei onderwerpen opnieuw beginnen te praten. Weer als een soort startpunt, want dan komen we nergens. Ik wil gewoon dat dingen beklijven. Hè, bijvoorbeeld ook nu ook met het landenpakket. Activiteiten worden er uitgevoerd. Straks zijn die projecten afgelopen, maar dan moeten ze echt goed geïmplementeerd worden. En dan moeten mensen in hun uitvoeringsproces, in hun werkprocessen, dat wat we nu allemaal verzinnen, ook gewoon goed uitvoeren. En ja, dat is een stukje consolidatie en daar ga ik ook voor. Dus alles wat we nu doen, moet geconsolideerd worden en niet dat we over 4 jaar weer opnieuw het wiel gaan uitvinden. Oké.